mensen, hartstikke mooi met mijn jongen naar je vlog van de Friese Vlogger. We zijn hier op een heel mooi plakje hier. We zijn namelijk in Drachten. In Drachten is het Eerlijkse Hoenderkopfestival. En Emiel die had me gevraagd of ik dat even presenteren wil. Dus vandaar dat ik hier ben. Dus we zullen even weer erin komen kennen, want de tent gaat pas om 8 om 6 uur hier moet zijn. Dus hier is de kassa, dat zal ja wel gebeuren maar hier. Jo, wie een bang dat ze geen catering had, zoon? Is het Jo, wie een bang dat ze geen catering had? Oh, I don't speak Dutch. Oh, oké. Je gaat naar het festival? I gonna to go, but not now. A little late. Ja. Hebben we een beetje zin in? Ja. In de Hoenderkop? Hey, kom allemaal naar de Hoenderkop toe. Hey. Maar die kom je dan, hè? Oh Nee. Morgen. Bist er morgen bij dan? Ja, morgen ben ik er ook bij. Wat is het? Nou, toppie. Hey jongen, Hey, jongen. alles goed? Ja, best met ik doe ik in het Hoenderkop Festival. Ja, zeker. Ja, hè? We zullen even los. Ja, dat is gaan spelen, hè? Antigous. Ja, kijk, zei je dat? Ja, weet ik leven hoor. Maar het is een mooi feestje van. Ja, zin? Ja, altijd hè. Ja. Maar we zijn toch even een vierdesje, hè? Want ja, we moeten wel een vierde artiest in komen, hè? Ah, goeie. Fijn jongen. Ja, Goeie. Hoi. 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 En een kerk. Nou, goeie. Waar zijn de artiesten? Daar. Waar? Daar ben Simon artiesten? van Belstar. Ja. En Emiel die staat daarachter Oh. bij de merchbak volgens mij. Oh, ze. nou, dan gaan we gewoon even enthousiast een paar liedjes zingen en toch doen we gewoon hartstikke goed die best. Komt allemaal goed. Mensen, maak applaus voor Janna, kom op, mensen. Bedankt al hier, wat leuk dat je al deze mensen gekomen bent van mij, dat vind ik hartstikke mooi. Ja, de web, ja, de web, ja, de web, ja, de web van Nouteren. En ze zei, kom nog met mij. De web van Nouteren. LFD, alles leuk voor het huis. Alles wat los en vers is, dat er in het hart. Kijk de tekst hoor. Ik ben benieuwd tot ziet kennen. Witte stift, zwarte stift, schroeven draaien ze in op. Dus vinden wat er in het hart lijkt. Wat is er nou, joh? Nee, niks. Ik vind het leuk dat meegevreden wat er is. Het is gewoon puur voor de aandacht. Het festival is inmiddels helemaal al losbarst hier, hè? Maar ik zal eens even rond het terrein zien. Hey, Friese Vlogger. Ja, goeiedag. Nou jongens, gaan we nou in de markt dan? Wij wel. Ja? Ja, wij wel. Waar komt er nog Joor de Boon? Zijn het jou? Waar komt het Joor de Boon? Gezelligheid. Hoe snel? Gezelligheid. Zet smeren wat door hier? Ja, ik weet niet hoeveel meter op het terrein ben op het Binnelkanaal volgens mij, hoor. De Binnelkanaal doen. Oh, dan gaan we om dit dan. Ja. En ook maar Pieters. Ja, best, ja. Mooi. Best, ja. Dus dit is een beetje, nog een beetje boeten het terrein. Ik ben alle meesten dit misschien even vergezen geniertje willen van de geweldige muziek die je natuurlijk wel plak vindt. We hebben fietsers hier. Nou jongens, ik even naar het Hoenderkop Festival. Wat zei je? Ik even naar het Hoenderkop Festival. Nee. Nee, wat dan? Nou, ging even kijken wat hij was. Oh zo. Ja. We waren heel toevallig even in de buurt, dus Toevallig even. Ja. Helemaal horen. Ja, nou, dat. even rondkijken. Wat Jongens, maar vet, hè? Nee, ik moet het foto's doen, hè? Nou, leuk jongens. Yes. Er is ervan, hè? Ja, dank je. Goed. Nou, wil het wat bieden? Nog net. Nog net? Nee. Of was het les van de muziek? Nee. Nee, die houden vest niet om? Nee. Nee? Was er niks van? Nee. Nee? Bij vest gestopt? Op Maden. Wat op? Maden. Oh, de broeks maden en dan hoopst je wat moois te vangen. Ja. Nou, ik ben benieuwd, we zullen even zien. Ja. Nou, ook nog een honger. Zeg maar, ik naar de tent aan net. Nou, zelf niet zo van de tentfeestjes, maar Nee? lachen, gieren, brullen om even langs te gaan, niet? Ja, maar du bist net zo van de tentfeesten? Nog te jong.
Met de jong? Nog te jong. Oké, maar anders wel. Anders misschien. Nou ja, veel succes hè, wie weet later hè, volgend jaar misschien. Misschien, wie weet. Ja, nou succes. Wat zijn ze nog niet de beste band? De beste band van Sint-Nicolai, Friesland zelfs. Oh, zo. De beste band van Friesland. Ik zeg de beste band van Sint-Nicolai, best ook oud denk ik. Hè? Ja, we hebben meerdere bands van Sint-Nicolai, dat is Spoor 4 en dit is de beste van Friesland. Ja? En de hutste. Ja, dat zou je zo denken hè. En moet ik, ja Jan. En de hardste. Ja, wel mooi. Kom goed. Aan het boven weer, wat is dat? Nee, mooi rustig om. Mooi rustig om. Maar mooi rustig bier drinken en dan mooi van je dieren genieten. Over. Hartelijk hoor. Tot ik. Succes straks hè. Dag hoor. Je gaat geen feest van die of dit best weg hè? Ja, ik bedoel, wat mijn oors hebt vreten, jongen. Ja, met een mooi fut. Monster shotje. Ja, hoe is het, jongen? Ja, Bertje, ik zei les zeker weer, het is wel de feest. Ja, ik heb hem aan het doek geweest. Ja, dat ging niet heel goed voor. Net zo'n opvangen, had ik het idee hoor. Nou, de meeste mensen die maak ik weer aan het werk. Hè? Maar ja, dan zeg ik geen hernia, want ik heb zo'n hele grote man opgevangen. Dat is natuurlijk net ideaal. Ah ja, hier hebben ze er nog een beetje rekening mee houden, zeg maar je valt het net mooi om te steeds diven. Nou, maar de termen, de bar, dat kent al. Als je daar een mini-podium is, dan kan je eventueel gewoon van achteruit steeds diven. Dan zullen ze die net aankomen. Dat is beter, dan kan je het net uitnaaien. En als het al valt, dan valt het in gas. Dat is beter dan op het beton. Dat is stik beter. Ja. Maar dan was die plak dus alleen maar uitzocht voor het stage diven. Oh ja, er zijn nog 4 opties. Dus ja. Nou ja, als je de winkel die zei, die snits gewoon net helemaal goed. Maar ik zei, ja, dat goed hier, maar ik net in een louter krant stien. En nou wel natuurlijk. Dus ja. Je moet echt een beetje praktisch nooit denken van, hoe kom ik in de krant? Nou? Ja. De stage diven en dan een opvangen. Ja, nou ja, precies. Maar ja, als het goed zit, dan stier ik gewoon wat letter steken bij die vrouw die op de grond lag onder mij, die stier nooit weg. Dus ja, het kan altijd erger. Nou. Het lullige is, iedereen zei, hoe weet het maar de stage diver. Maar die 2 meesten die onder mij lagen, dat had nooit hier naar vregen. Dat is eigenlijk een beetje stom. Ik ga dadelijk weer stampen, jongen. Meuk hem door de panty. Goeie mensen op het tweede dag van het Hoenekop Festival. Waar weer just rek? Ja, zo de stage diver. Daar zit er weer. Is het aantak de stage diver of net? Meestal vangen we aan het wel op, hè? Want hier wordt namelijk ook wel eens. Dit is hem gewoon vallen. Dat zo sneu is deze keer, hè? Meestal achter me zit misschien wel de beste band van Friesland eigenlijk, hè? Dit is eigenlijk het beste van Sjoerd en hij kan misschien wel weer een hoest doen. Een grapje, hè? Dat is een grapje. Sjoerd en Sa. Dat is Sjoerd. De best. Oké, dus ik wil even de backstage even wat die had kijkt even de band Sjoerd en Sa aankondigen. Dus ik zal die jongen even ophalen. Oh ja, dit is ook wel mooi even. Je kent dus je kent dus bier halen. Je bent deze mevrouw. Als het regent om pilsje, dan hier deze mevrouw dus even voor die. Koud. Zo
Even bij de snacklijn. Even snacken heren, hè? Snackje erbij. Dan de oorlog met Sibbels. Broodje Mexicano. Het koopt in de bar. Wat zijn ze? Het koopt in de bar. Roodspek. We wil je ongeacht filmen. Ja, wie wil je ongeacht filmen? Mij met van de AVP-wet. Meneer de vlaggen. Meneer de vlaggen. Ik hoop dat ze de ring is bij die internetvlag. Dus die internetbedrijf was sluiten. Er is niks bij verzinnen. Wie is dat? Ja, ik hier dan. Ja. Oh, dit ben ik niet in wedstrijdrichting. Kom maar, kom. Ja, dan zit je mooi te filmen, je moet nog maar blazen, man. Morgen ben ik rijk en gelukkig tegelijk. Neem mij maar Amsterdam. Driving down the road, I got a feeling that I should have been home yesterday. Dat lijkt me echt bereiken yesterday. Yesterday. Mama, take me home. County road. Ja, is dit erop? Is dit erop? Vielen jullie mooi een beetje geweldig? Ja, maar jongens, een hele mooie geweldig. Dat kan een beetje loeren, hè? Geweldig! Had hij in de kou trouwens, dan had ik een heel mooi shirtje. Hier zijn die slechts. Wie degene het loonste geweldig roept, die krijgt een shirt. En dan nog eentje. Een lilliputter formaat.
time for beer.